Oeh, het is wel een wilddoenlijke signaal. Hi, in deze video ga ik je laten zien hoe ik in een paar minuten mijn make-up ga doen. Nou ja, een paar minuten zullen er wel 5 worden. Maar er wordt heel vaak aan mij gevraagd, hoe lang doe je nou over je make-up? Nou, het komt best snel hoor. Nou, allereerst ga ik beginnen met de concealer. Om mijn rode wangetjes een beetje weg te werken, rode plekjes. En vroeger was ik daar wat langer mee bezig, want vroeger vond ik mijn rode wangen verschrikkelijk. En nu heb ik zoiets van, nou ja, het hoort gewoon bij me en ik ben gewoon mooi zoals ik ben. Alleen ik ga het wat rustiger maken in mijn gezicht, zodat ik er wat verzorgder bij loop. Maar ik heb niet meer dat van, oh, ik moet alles helemaal wegwerken. Nou, je ziet eigenlijk gelijk dat het rustiger is, hè? Dat is altijd zo leuk. Nou, nu ga ik met de foundation beginnen. Ik doe het foundation op een kwast. En ik ga het overal aanbrengen. Ik zit nu een beetje in de tussenfase met mijn kleur. En ik meng heel vaak kleuren, alleen mijn andere kleur zit in mijn tas en die ligt beneden. Dus nu kan ik ook gewoon deze kleur een beetje doortrekken. In de zomer doe ik dat sowieso heel vaak, want in de foundation zit een factor. Ongeveer factor 20. En ja, dan heb je in ieder geval ook gelijk een beetje bescherming. En zo doe ik het hier ook gewoon. Maar in de winter heb ik natuurlijk vaak wat hogers aan, dus dan doe ik het ook niet altijd hoor. Je ziet nu al mijn gezicht rustiger worden. Maar wat ik gewoon fijn vind is dat ik er dan gewoon wat verzorgder uitzie. Ik heb ook niet meer die behoefte om het helemaal te egaliseren. En nu ga ik de blush aanbrengen. Met de blush zorg ik ervoor dat ik lekker ga stralen. Zonder blush voel ik me echt wel heel kaal. Als je het makkelijk vindt, kun je ook gaan lachen. En hier zo aanbrengen. Ik zit natuurlijk nu wel te kletsen tussendoor, dus dat is natuurlijk niet handig, want dan ga ik natuurlijk minder snel. Nou, als je nou vindt dat de blush te dik zit, de dikte erop zit, pak gewoon even die foundation kwast en doe gewoon even zo. En in de winter pak ik altijd de bronzer. Dan breng ik weer een klein beetje het zonnetje terug in mijn gezicht. Kijk, zie je? Zie je het verschil? Dan krijg ik echt wat meer kleur. Dan voel ik me wat gezonder eruit zien. Zo. Wat ik ook leuk vind is met de bronzer gelijk een klein beetje oogschaduw aan te brengen. Ik wil wel wat gemak, hè? Dat zie je wel. Nou, dan ga ik nog een highlight aanbrengen. Onder mijn wenkbrauw. Ik laat een beetje mooi doorlopen in die oogschaduwkleur. En soms zoek ik hier ook wel een beetje highlight. Tada! En ik kan die highlight ook hier nog aanbrengen. Nou, ik ga nu een beetje mijn wenkbrauw aanzetten. En ook daar ben ik wat makkelijker in geworden. Het hoeft geen tweeling te zijn. Vroeger probeerde ik ze altijd helemaal gelijk te maken. En ik borstel ze altijd met het kammetje. En vind je nou dat de wenkbrauw te donker is? Kan natuurlijk ook. Pak ik gewoon eventjes de foundation kwast bijvoorbeeld. Ik gewoon niks overheen. En dan wordt hij weer wat lichter. Dus als je zegt, ik ben een beetje uitgeschoten of vind hem te donker. Dan kan ik hem gewoon weer wat lichter maken. En met diezelfde wenkbrauwpoeder zet ik ook een klein beetje eyeliner. Je kan hem donkerder zetten, je kan hem lichter houden. Dat is zo makkelijk met deze make-up en je kan natuurlijk zoveel spelen ermee. En natuurlijk de mascara. Zo, en ik heb een rode trui aan. Ik dacht eerst rode lipstick, maar ik hou toch even wat rustiger vandaag. Ik doe nu gewoon een lipglossje op.
vind deze kleur zo leuk, dit is rood lily. En hij past bij zoveel kleren. Tada! Nou, wat ik met make-up vind, is altijd dat ik er gelijk wat verzorgder uitzie. En dat geeft mij gewoon een goed gevoel. En een oorbelletje erbij. Ik kan mijn haar natuurlijk nog even losrukken. Ik heb gisteren mijn haar met krulten gedaan. Oeh, het is wel een wilde look. Ik heb natuurlijk veel zitten kletsen, dus het kan natuurlijk wel sneller. Maar dit zijn een beetje de basisstappen. Als ik zeg, nou weet je, ik wil gewoon lekker snel klaar zijn. Nou, ik hoop dat je wat gehad hebt aan deze tips. En heb je vragen, laat het hieronder weten in de comments. Of wil je gewoon wat zeggen, laat het hier ook weten. Natuurlijk altijd leuk. En ik hoop natuurlijk dat je een dikke like geeft. En ik zou zeggen, tot heel snel. Doei!